Dus je mind is nu nog niet je vriend. Wie volgt dit? Dat lijkt je vriend, maar dat is het niet. Het is net als je telefoon eigenlijk, zeg maar. Dat zeg ik wel eens tegen jongeren ook. Ja, het is niet je vriendje. Ja? Het is een fantastisch stukje technologie, maar niet je vriendje. Volg je? En dat is hetzelfde met ons hoofd nu. Als wij onszelf weer kennen, en dat is ook wat elke ziel eigenlijk diep van binnen wil. Daarom wil je zo graag contact. Je hunkert naar contact, met wat dan ook. Het maakt eigenlijk niet uit, maar je hunkert daarnaar. Bewust, onbewust. Het is niet dat je de hele dag loopt. Ik hunker de hele dag. Zo niet. Nee. Stel je voor, sta je achter de boerenkool. Ja, ik hunker ook naar de boerenkool, zegt je man, weet je wel. Zo, hè. Nee. Ook hunker naar contact. Maar je voelt het, hè. Nou, alles wat je roept in die leegte, het gevoel van iets najagen, weet je wel, of het steeds beter willen doen, je best willen doen, is allemaal een vorm van, zie me nou, ik doe het goed, ik heb het goed met je voor, ik wil het zo graag, hè. Dat is allemaal, maar dat gaat precies die kant op dat je van de berg afrolt. En eigenlijk moet je de berg op, om alles te kunnen zien. Begrijp je, hè? En toch tuimelen we iedere keer weer van die berg af. En verlangen dan weer naar de bevestiging van die buitenwereld. Diegene die ons dan zegt, maar je bent zo lief. Maar het doet net even niet niks, zou ik maar zeggen. Ik heb een probleem en dan bel ik 28 mensen op. Ja. En ik ben nog niet klaar om wakker te worden. En ik heb een issue. Ik heb een heel groot dilemma. Ik heb een heel groot verdriet. Maakt even helemaal niet uit wat. Maar ik heb gewoon ontzettend groot verdriet. En mijn leven is echt aan het afbrokkelen. En dan ga ik natuurlijk hoeveel vriendinnen bellen. En vrienden ook. Ja, uit nood bel je dan ook maar mannen, weet je wel. Zeg maar. In mijn geval dan natuurlijk, hè. Want ja. Zie je het voor je? Vriendin A zegt, ik hoor je wel even aan. Vriendin B zegt, ik heb nu geen tijd. Enzovoort. Als God aan het werk zou zijn, zou er geen eentje tijd voor me hebben. Wie vat dit? Wie vat dit? Ja, jullie zeggen wel heel hard, ja. Maar weet je echt, op moment suprême, dan denk je werkelijk niet, ja, ik snap het. Dat denk je echt niet. Op moment suprême, als dat gebeurt, dan weet je dat de hele wereld onder je voeten vandaan zakt. Maar die vriendinnen en die vrienden, die kunnen jou het niet geven. Ken je dit? Net niet. Het raakt het net niet. Je wil zo dit, maar het komt niet. Komt het? En dat kan vreselijk zeer doen. Dat verlangen is zo, die hunkering daarnaar, die verbinding. Zo van, ja, zo te gek hier in satsang bij jou zijn. En ik wou dat de hele familie het deed. Kan niet. Zou fijn zijn, maar dat gaat zo niet. Zo werkt dat dus niet. Die hunkering dan. En dan krijg je dus met niets meer. Dan krijg je dus niemand meer aan de lijn. Want die is op vakantie en die had geen tijd. En die merk je dat die het helemaal geen zin in heeft. Die heeft zelfs zoveel issues, zeg maar. En dan sta je daar alleen. En wat doen de meeste mensen? Ja, naar de kroeg. Het is een idee. Maar die was ook dicht. De kroeg was ook dicht. En die andere kroeg was failliet. Krijg je tijdens coronatijd. En dan, al strompelend, dan maar naar het meertje in de buurt. Wil je je leven beëindigen. Want dat punt bereik je dan. Wie heeft ook wel eens rock bottom in zijn leven gehad op een bepaalde manier? Verlies van dingen, dierbaren. Iedereen toch? Vroeg of laat. Het moment dat je eigenlijk geen reet meer bezig bent met je omgeving. Kent iedereen deze? Het zijn harde lessen, maar wel de momenten van awakening.
Want op dat moment, we verliezen onszelf er weer in hoor. Dat gebeurt gewoon. Maar dat was een moment in je leven waar je oog in oog stond met jezelf. Van, je hebt jezelf nog. Maar heel veel zielen vergeten dat. Die zijn zo verknocht aan die wereld, zeg maar, aan die externe wereld. En die vergeten van in het meer kijkend, wat zie je dan? Ik kniel voor het meer. En ik wil eigenlijk me van het leven beroven. Hè? Het is wel heel drama hè, wat ik er neerzet, maar ja, zo gaat het wel eens natuurlijk. Maar ik lig daar, een beetje filmische set, zeg maar. Ja? Er staat ook iemand achter met zo'n dingbord, take 14. Maar die zie ik niet natuurlijk, ik zit helemaal in mijn rol. Ja, dat is, ik zit er helemaal in. Mijn hele leven is helemaal naar de Sodieu. En wie zie ik dan in het meer? Ik heb nog het meer niet beroerd, hè? Met geen vinger, hè? Dus het is stil. Wat zeg je? Jezelf, ja. En dat zou gaaf zijn als er iets van gratie is op het moment dat dat gebeurt. En realiseert, I'm here. Ik ben hier. Ik ben hier. Want hoeveel mensen gaan jullie afwijzen? Lieve mensen. Want klinkt dit ook slijmerig uit mijn mond of komt dit echt over? Sommige mensen kunnen dit zo vreselijk slijmerig zeggen. Lieve mensen. Maar uit mijn mond, hoe klinkt het? Wel fijn, prettig om te horen? Of krijg je kromme tenen? Ja, mag ik het zeggen? Lieve mensen. Nee, dat is echt lieve mensen. Het moment suprem dat jij die bodem bereikt en jezelf daar ziet en ziet eigenlijk de weerspiegeling van God, maar je beseft dat nog niet. En je ziet eigenlijk, maar ik ben hier. Ze kunnen me helemaal kapot slaan. Ze kunnen me ramen ingooien. Ze kunnen tegen me zeggen, je bent lelijk, je bent dik, je bent dun, je bent dit, je bent dom, je bent niet goed bij je hoofd. Nou, zo en zo, hè. Mensen zijn natuurlijk, hè, we zijn het zelf ook, hè. We kunnen vreselijk gemeen zijn en ondoordacht en vreselijk naar. En ineens zie je, het is hier. En iedereen zegt toch tegen je, moet je niet doen, dat moet je echt niet doen. Maar jij voelt hier, dit moet ik doen. Snap je? Dit moet ik doen. Volg je dit? Wat het ook is. Ik ga die reis maken. Door de Pyreneeën. Ik ga de liefde achterna. Het zal zo ook maar kunnen, hè? Je voelt met je hele hart en ziel, ik moet dit doen. Wat ga je dan krijgen? Weerstand toch van heel veel mensen, of niet? Dat zou kunnen, hè? Ik zeg niet dat het zo is. Maar we verwachten dat iedereen met een soort palmtakken staat. Ja, dat verwacht ik ook altijd. Maar ik krijg altijd bloembakken naar mijn harsens gegooid. In plaats van palmtakken. Maar ik verzamel net zoveel bloembakken en dan ga ik er allemaal palmen in zetten. Hè? Dan, ja, ik gebruik al die bloembakken. Ja. Je moet vaak dit punt bereiken soms. Het heeft niet met negativiteit te maken. Je hoeft helemaal niks negatiefs eigenlijk te hebben in je leven. Je relaties hoeven niet kapot. Je hoeft niet allemaal dingen vanuit... mensen zijn vaak heel rigoureus in het hoofd. Het is altijd, dan doe ik dat maar. Conclusie trekken. Vanuit kennis handelen. Het slechtste wat je kunt doen. Niet vanuit awareness, maar vanuit kennis. Maar we hebben vaak deze inzichten. En dan staan we oog in oog met onszelf en dat vinden we lastig. Want we kunnen van alles en iedereen weglopen of niet. We kunnen van alles en iedereen weglopen, maar niet van onszelf.